EVDM Events for All geeft creatieve workshops, organiseert kinderfeestjes, activiteiten, evenementen, kleinschalig, voor zowel particulieren als bedrijven. Daarnaast doen we tractaties en giveaways, verhuur van feestartikelen zoals een suikerspinmachine, popcornmachine, luchtkussens en andere feestartikelen. En verder doen we nog heel veel meer en voornamelijk op aanvraag. Nou, ik verwacht veel mensen. De beurs vindt plaats aan het eind van de herfstvakantie en dat is denk ik een heel goed moment. En ja, ik verwacht daar heel veel naamsbekendheid door te krijgen. Die is geslaagd inderdaad als die naamsbekendheid er is. Als mensen achteraf mij bellen en zeggen van goh, ik heb dat en dat gezien op de beurs. Dat vonden we hartstikke leuk. Kunnen we een afspraak maken. Maar het is ook al heel erg geslaagd als we tijdens de workshop die ik ga geven, als daar een heleboel kinderen of volwassenen aanschuiven en die dan hele leuke dingen gaan maken.